een hele goede morgen. Het is vandaag zondag. Mensen met zijn podcast aan het luisteren, even oortjes in. Ik hoor je wel hoor, is uit. Is het lekker? Bootje? Ja. Ik voel me vandaag iets beter. En waarom? Nee, ze heeft me gisteren heel goed verzorgd. Ik heb gisteren ook echt niet gevlogd even. Ik kon niet praten, hè? Nee. Hoe praat ik gisteren? Ja, het gaat echt veel beter. Dankzij dit. Ik ga je het even laten zien. Dit ding heeft mij echt geholpen tegen de pijn. En mijn keel is daar echt van opgeknapt, denk ik. Ik ga zo even lekker douchen. En mezelf even een beetje opfrissen, zodat ik me ook gelijk wat beter voel. En daarna ga ik eigenlijk gewoon aan het werk. Zo! Die chick denkt in zomer. Oh. Wat? Kijk, iemand is echt gewoon heel zomers gekleed daar buiten. Echt niet normaal. Wow. Zie je haar? Ja. Het is echt niet normaal. Het is heel koud buiten, maar goed. Ja. Goed, maakt niet uit. Even kijken wat ik zeggen. Ja, en dan ga ik eigenlijk gewoon aan het werk. Ik moet nog heel veel opnemen. Dus we gaan me helpen met foto's maken, campagnes. En ik wou het eigenlijk allemaal gisteren doen, omdat ik niet aan het vloggen was. Maar ik was gewoon echt gewoon lekker op de bank, helemaal niks aan het doen. Zo, zoals je ziet ben ik klaar met douchen. Ik heb mijn haar even gefund. Ik heb even vastgemaakt, zal je het dan met make-up opdoen. Dat je haar dan helemaal los zit in je ogen. Wat wel echt grappig is, nu zie je echt dat mijn uitgroei veel donkerder is dan mijn puntjes. Want ik heb het keer mijn puntjes niet meegenomen. Want ik wil niet meer mijn hele haar elke keer meenemen als ik verf. Vanaf nu doe ik alleen maar mijn uitgroei. Maar dan zie je echt zo'n ombre effect. Ik ga mezelf even heel snel opmaken. Aangezien Nessie nog thuis is. Dan kan hij mij even helpen. Met een samenwerking. En daarna moet ik het even alleen doen. Ik heb vandaag mijn grootste oorbellen in. Ik vind deze ook echt heel mooi. Ik heb Kylie matte liquid lipstick op. Want ik krijg heel vaak de vraag wat heb je op je lippen. Maar dat weet ik het eigenlijk al lang niet meer. Om mijn vlog dus een week achter te lopen. Maar dit is Kylie. Het is een beetje een pink brownie. Ja, brownie. Het is eigenlijk een roze kleurtje. Maar niet echt, echt fel roze. En als lip liner heb ik deze op. Ik heb dus geen lip liner van Kylie op. Dit is van Deborah Milano. En die heb ik van de Douglas. Het is echt een van de beste lip liners ever. En hij was cheap. Dit is mijn favoriet gedeelte omdat ik weet dat ik dan klaar ben. Voor de rest boeit het me niet zo. Nu ga ik weer even mijn haar fatsoeneren. Ik laat jullie even zien wat ik bedoel met die ombre effect. Kijk, van boven is het heel erg donker. En van onder is het veel lichter. Maar ik vind het eigenlijk wel wat hebben. In deze licht zie je mijn make-up echt zo veel beter. En hier zie je mijn haar ook veel beter. Je ziet echt gewoon duidelijk dat de puntjes gewoon lichter zijn. En ja, mijn uitgroei gewoon een stuk donkerder. Maar ik vind het wel echt... Oh, kijk. Nu zie ik het nog beter. Ik ga me snel even omkleden. Guys, ik heb echt zo'n cute outfitje aan. Oh mijn god, ik lijk nu echt zo'n Barbie met roze lippen en een blauwe jurk. Ik heb een jurkje aan van Naked. Ik ga hem even hier neerleggen. Want dan zie je het beter. Ik heb een jurkje aan van Naked. Hij is maar iets te groot, want ik heb een M'tje besteld in plaats van een S. Hij hoort een beetje, zeg maar, zo. En ik heb schoenen eronder van de Zara. Ik vind het echt een heel leuk jurkje dit. Oké, klaar met filmen. Thanks voor de hulp, Nes. Love you. Love you, hè. Ik zweep me echt dood altijd hier binnen als ik foto's loop te maken en te filmen. Wat wil je doen vandaag dan? Ja, ik wil ook echt wat doen vandaag. Zeg maar. Dit is toch ook gewoon echt te leuk. Deze schoenen vind ik echt zo leuk. En het jurkje. I feel like Barbie. Nou, we zitten inmiddels in de auto. Ik moest even mijn andere outfit aandoen. Ik heb nu een topje aan. Ik heb een blazer mee en een broek. Want ik mocht van Nessie, mocht ik mijn blauwe jurk niet meer aan. Want hij vond hem te sexy. Yes. En ik zei tegen hem, sorry, maar ik heb niet eens een inkijk. Hij is niet eens kort. Maar Nessie vond... Ja, wat vond jij? Dat jouw toils was te veel naar buiten. Mijn tails, vertaling voor de mensen die niet Arabisch zijn, mijn kont was te ver naar buiten, dus ik mocht hem niet meer aan. Er zijn bij ons in de huizen Ahmadi opeens nieuwe regels bijgekomen wat betreft kleding. En ik ben niet per se een dictator of zo, ik wil niet zo overkomen. Nee, maar vind je dat niet dat er opeens regels zijn bijgekomen in de huizen Ahmadi wat betreft mijn kleding? Nee, ik zeg gewoon, kom gewoon een beetje gezellig naar bed, we gaan toch niet naar trouwfeest toe? Je kan toch gewoon... Gezellig, maar jij doet een Armani trui aan, Armani is... Wat heeft dat ermee te maken? Ga ik zo naar trouwfeest toe? Nee, maar ik mag dat dus niet meer aan, niet dat ik het heel erg vind, maar ik bedoel, mijn jurk zag er best wel redelijk uit, toch? Eerlijk, geef maar jullie mening over mijn jurk. Ja, maar
Ik vind dat betekent dus als je als vrouw een grotere kont hebt, dat je dan niet een jurk aan mag doen, want je ziet altijd je hoeft kont erin. Hoeft niet, per se zeg ik alleen, hoeft van niet. Van Nessie mag ik er vanaf nu alleen maar... Luister dan, ik verplicht jou niks hè. Ik zeg ik alleen maar waar ik mij mag fijner ik bij voel. Ik vind het toch niet per se erg. Ja, maar je zegt moet. Je moet niks. Maar ik, jawel, ik moest wel, want je woont nee, niet thuis uit anders. Ik zeg, ik voel mij prettiger als jij zo doet. Ik wil me wel gewoon uit. Het is niet dat ik het erg vind, want mij boeit het niet hoe ik naar een restaurant ga of zo. Maar ik vind het wel een beetje raar. Ja, vind je dat een beetje ja, raar? Ja, ik vind het wel een beetje raar. Nou, als je echt man van jouw woord was, had je gewoon aangehouden wat je hebt gedaan. Maar blijkbaar zit er een kern van waarheid in. Nee, ik vind het gewoon wel goed om naar jou te luisteren. Als jij zegt dat jij je daar een beetje... Als je daar niet achter staat, dan doe ik het gewoon uit. Het boeit me niet, het is maar een jurk. Ik heb geen zin om te vechten met mensen, ken je dat? Ik wil dat niet. Iemand kijkt naar mijn vrouw, ik word boos, ik moet vechten. Nee, dat hoeft voor mij ook niet per se. Precies. Dus we houden het gewoon netjes. Ja. En trouwens, ik heb dus laatst echt een heel mooie bril gehaald. Mijn nieuwe Cartier bril. En omdat ik dus geen mooie outfit meer mag aandoen, dacht ik doe mijn Cartier bril erop. Oh, dan zie ik er nog wel elegant uit. Oh yes. Leuk. Real Cartier. Voor de mensen die hem ook willen. Hij is op AliExpress te koop voor €5. En ik was er heel erg trots op. Heb je €5 voor betaald? Ja, en ik was er heel erg trots op. Totdat? Totdat hij binnenkwam en Nessie heel hard ging lachen. Ik snapte niet waarom hij aan het lachen was. Maar hij zei dus dat het op een neppe Cartier-bril lijkt. En toen gingen we dus op Google die afbeeldingen zoeken van Cartier-brillen. En ze lijken er echt op. En deze is ook nog slecht nagemaakt. Dus nu durf ik hem ook niet meer op te doen. Maar ja, me en mijn Cartier-bril, man. Yes. €5 AliExpress. Maar weet je wat grappige is hieraan? Is dat ik zeg maar echt niet wist dat hij geïnspireerd was op een Cartier-bril. Ik vond hem echt oprecht mooi voor €5. Jullie, deze is echt fout in deze outfit. Zeg maar dit, met die tasje zo en die Armani. Eerlijk, hij is best wel goeie voor €5. Ja, maar je is echt plastic, man. Dat voel je echt. Ach, man. Nou, een Cartier-bril die kost €1000. Dat ga ik echt nooit kopen. Oh, dat is echt mooi, man. Bro, Harry. Nee. Echt mooi, man, zo'n bril. Ja, prachtig, prachtig. Maar ik ga hem niet opdoen, ik schaam me dood. Er staat nu een manual. Oh, ja, ik denk het wel. Probeer eens. In ieder geval, mijn camera flipt hem echt dood. Ik wou zeggen dat ik me echt veel comfortabeler voel in deze outfit. En toen zei ik dat en toen moest ik het op beeld zeggen van Nessie. Voor Nessie, bitch. Maar ja, het klopt wel een beetje. Jalla. Anders moest ik hier op mijn hakkers rondlopen en zo. Precies. Geen zin. Weer same place. Lekker sucrine weer. Krijg je vandaag falafel, tapula en tarator. Dankjewel. En deze brood weer. Echt, the best brood ever. Als laatst, lekker pijst. En mijn favo. Wordt eigenlijk vandaag gewoon zelf koken, maar ik was te lui. Ik heb hier lekker fasolie. Je zou sowieso fasolie eten. Ja, ik heb het zelfs uit de dinges gehaald. Ik was het al aan het weken, maar ik ben te lui. Yes. We zitten nu in het lounge gedeelte. En we gaan even chillen. Misschien even voor een toetje gaan. We hebben hier lekker thee. En mijn keelpijn die is eigenlijk zo goed als weg. En die is nu dus overgegaan in verkouden zijn. Heel irritant. We zijn net thuis. Voordat we dus er naartoe gingen was ik dus helemaal niet zo snotterig. Maar opeens is mijn keelpijn gewoon veranderd in... Gewoon een lopende neus de hele tijd. Dus voor mij denk ik niet meer verstandig om ergens naartoe te gaan. Maar nogmaals, het is echt net gewoon begonnen. Dus ik ga voorlopig even lekker thuis blijven tot het allemaal een beetje over is. Maar ik ga nu even heel snel editen. Want ik moet de vlog van vandaag nog editen. We zijn weer lekker omgekleed. Heerlijke jogging aan. Geen BH. Oh yes, Free Willy. Oh, Free Willy. Free Willy. Wij gaan lekker op zakenbusiness. Wij gaan, wat gaan wij doen, Nes? Wij gaan iets van Marktplaats ophalen. Hij heeft dus een internetkabel nodig. En aangezien de Mediamarkt gewoon gesloten is, heeft hij gewoon Marktplaats lopen zoeken. En nu gaan wij. Ik heb voor de eerste van boven gepakt. En nu gaan wij gewoon naar Rotterdam rijden om een internetkabel te halen van iemand die hij verkoopt voor €4. Jij bent echt levenloos. Oh mijn god. Kijk deze man zijn internetkabel halen.
zijn opeens op een terras beland. Hey, proost en Nini. Hey, proost de makker. Even na te denken wat jullie als laatste van mij hebben gezien. Was dat bij Springy? Nesme is aan het gamen trouwens, dus dat horen jullie even op de achtergrond. En ik ben gewoon lekker aan het uitrusten op de bank. Ik heb trouwens deze nieuwe oorbellen in van Jennifer Fisher. Dat zijn de kleinere varianten. En ik vind dit echt zo'n perfecte grootte voor als je haar vast hebt. Ik vind het echt heel erg mooi. Voor de rest wil ik zeggen, want ik kijk natuurlijk ook naar mijn eigen vlogs. Ik edit het natuurlijk. Dat ik echt opmerk dat mijn lippen dus in de ochtend gewoon veel dikker zijn. En in de avond gewoon de helft van wat ik in de ochtend heb. Het is echt zo raar om te zien. Ik had het echt nooit door dat ik zeg maar echt op beeld keek. En dacht van, hè? Zo gewoon opeens heel klein aan het einde van de avond. Ik denk omdat ik dus in de ochtend heel veel vocht vasthoud. Ik heb net even allemaal vitamintjes genomen. En tegenwoordig slik ik ook heel veel vitamine C. Dus ik hoop dat ik me even op laat knappen. Ik wil heel graag weer even beginnen met gemberzotjes. Ik denk dat het mij heel veel heeft geholpen. Mijn weerstand. En die is nu zoals je ziet ook niet meer oké. Dus daar moet ik aan beginnen. Morgen had ik eigenlijk een afspraak met mijn tandarts. Met mijn spalk. Ik heb natuurlijk een beug gehad hieronder. En mijn spalk zit los. Dus dat moest gewoon gefixt worden, anders gaan mijn tanden gewoon weer scheef staan. Maar goed, door mijn griepklachten kan ik er niet heen, wat overigens heel logisch is. Maar ik ben bang dat mijn tanden gewoon krom gaan staan daardoor. Dus dat moest ik even afzeggen. Ik heb ze even heel laat een mail gestuurd van, ja, ik heb griepklachten, ik kan niet langskomen. Ik hoop niet dat ik dan een boete of zo krijg. Dat ik morgen niet naar de tandarts kan vanwege mijn griepklachten. Moet je naar de tandarts? Of voor mijn spalk die los zit. Nou, nu krijg ik kromme tanden waarschijnlijk. Nee joh. Ja, ik heb hem al een week zo los. Het doet ook echt pijn, want het schaaft gewoon letterlijk tegen mijn tong aan. Dus ik druk hem elke keer naar achter, maar goed. Nou, dat was het. Ik heb mijn vitamintjes geslikt. Ik ga nog even lekker heel veel water drinken. En dan ga ik lekker richting bed. Dus, ik hoop dat jullie deze vlog leuk vinden. Ik hoop dat jullie met z'n allen mijn Cartier-bril gaan bestellen bij AliExpress. En dan... peace, bitches. Zie ik jullie morgen weer. Doei!